Een hele goede morgen. Welkom bij een nieuwe Ups & Down. Ik heb voor Jordi al een fruitje gemaakt. Die is hier nou lekker aan het eten. Ik heb hem wat vloeibaarder gedaan, omdat hij de laatste tijd wat meer buikpijn had. Zo hoef je niet zoveel te doen ervoor. En dan krijgt hij toch lekker zijn vocht binnen. Alhoewel moet ik zeggen, drinken krijg ik ook aardig binnen, moet ik zeggen. Maar hè, eventjes voor hem even wat makkelijker te maken. Wij zijn vanochtend al naar de winkel geweest, want ik had het in mijn bol dat ik beneden ook een ventilator wou hebben. Dus die heb ik even gehaald. En gelijk boodschapjes voor morgen gehaald, want morgen moet Jordi naar fysiotherapie. En dan moet ik ondertussen met Liam naar de consultatiebureau. Dus dan heb ik niet echt tijd om naar de winkel te gaan, want kort daarna moet Jordi alweer eten. Dus, ja. En ik heb dus wat vriezerfruit gehaald. Want ja, het is nou lekker warm weer. En dan kan hij lekker koel fruit eten. Dat vindt hij lekker. Dus iedereen zo het zijne natuurlijk. En Jordi vindt dit geweldig. Dus vandaar. Hé jongen, lekker hè. Lekker eten. Ik ga heel eventjes deze bak met fruit opgeven. Liam is inmiddels al even wakker en hij draait continu op zijn buik. Maar dan moet hij ook nog terug. Het is toch wel apart, moet ik zeggen hoor. Ik heb een kind die 10 keer langzamer is. En het lijkt erop dat ik een kind heb die 10 keer sneller is. Niet verkeerd bedoeld, maar zo voelt het in ieder geval. Hij is zo druk bezig. Nou wordt hij boos. Maar ja, ik ga heel eventjes uploaden. En dan ga ik me ondertussen maar even met Liam weer bezighouden. En dan straks weer eten koken, Jordi weer wakker en alles erop en aan. Meneer heeft het opgegeven. Voor mij dus ook heel even rust. Ik heb een probleem. Jordi is wakker. Die is klaar wakker. Maar hij vindt het heerlijk in bed nu. Hij heeft lekker de waaier op zich staan. En ik wou hem er net uithalen. En toen wou hij het matras en alles meetrekken. Hij wou niet uit bed. Hij is gewoon wakker. Maar hij heeft er geen zin in. Kom hier schatje. Mama, je uit bed halen. Jordi. Jordi. Dus. Dat. Maar hij trok echt net letterlijk en figuurlijk alles mee. Een matras, alles. Hij wou er niet uit. Hij vindt het zo lekker. Door die waaier. Ja, dan kan ik hem uitzetten hoor. Maar ja. Schat. Het is niet leuk, hè? Mama doet het oranje voor jou maken. Nee. Je broertje is ook wakker. Niks spelen. Kom je? Kom je staan.
Kom staan. Voelt je goed? Kom staan. Nee. Kom op. Staan. Kom. Goed zo. Mama weer pakken, hè? Ik ben net een bootje. Jordi, je bent je boot kwijt, sorry. Hey, boo. En we gaan draaien. En... De kinderen hadden geprobeerd op bed te leggen, maar er haalde niks uit met die hitte. Dus nou zit hij lekker bij mama. Ja. En Joef die houdt toezicht. Te slapen? Ja, de een lag met zijn deken op zijn kop en de ander lag op zijn kop op zijn deken. Tja, dat zijn kinderen. Maar nu liggen ze allebei weer netjes. Ja, dat heeft papa even geregeld, hè. Ik heb nog een beetje onkruid weggehaald in de tuin en een beetje opgeruimd en ja, gewoon wat dingetjes gedaan. Ik heb ook een keer brood gesmeerd. Dankjewel. En dan gaan we lekker slapen. Oh, wel rusten. Slaap lekker. Visio gehad, die is helemaal kapot. Hij heeft net nog zijn fruitje gehad en hij kreeg nou een flesje. Want hij geeft toch echt aan dat hij klaar is met vandaag. Dus hij gaat nou lekker een middagdutje doen. En ja, daarna is Liam weer aan de beurt. En ik ben ook met Liam naar het consultatiebureau geweest, maar dat ga ik even zo dadelijk vertellen in de volgende swipe. Zo. Jordi ligt lekker op bed. Liam slaapt nog. Die moet dadelijk wel een flesje, dus die ga ik daar even wakker maken. En ik ben met Liam dus naar het consultatiebureau geweest. En Liam heeft een bult op zijn hoofd. En dat noemen ze een hematoom. En die is als het goed is verkalkt. En nou zou die kleiner moeten worden, maar dat gebeurt maar niet. Dus het gaat mij om het cosmetisch gedeelte, boeit mij allemaal niet. Al heeft hij daar 10 bulten zitten, interesseert mij niet. Maar waar het mij om gaat is dat er zekerheid is dat er niks anders aan de hand is.
Dus daar hebben we een overwijzing voor. En dan moeten we binnenkort voor naar de kinderarts. En dan moeten die eventjes dat na gaan kijken. Ze hebben het ook mee vergeleken, want hij had een foto gemaakt van Liam. En die heeft hij mee vergeleken. En hij zegt ook van ja, zegt hij, er is geen verandering te zien. Hij zegt dus, ja, die verwijzing krijg je. En ook al verteld dat hij een groentapje krijgt en alles en zo. En dat was allemaal prima. Dus ja, alles gaat gewoon goed. Hij weegt, de vorige keer woog hij volgens mij 5,5 kilo. En nu weegt hij 6 kilo en 80 gram. En is hij 62,5 centimeter. Dus het kereltje groeit flink. Ik ben hartstikke blij ermee. Ja, dus dit was eventjes wat ik nog wil melden. Alles slaapt. Liam, Jordi, Joef. En mama eventjes eten. Deze grote vent heeft heel erg lang geslapen. Ja, hij was zo moe, hè? En nou is hij lekker ranjatje aan het drinken. Liam die slaapt in de box. Dus die is nog lekker rustig. Kan ik heel eventjes lekker tijd met Jordi besteden. Hij doet het niet, Jordi. Of je laat hem pas eten. Ja? Dat kan ook nog. Een lekker ding van me, hè? Nou, Jordi zit lekker buiten te babberen. Hij is lekker aan het spelen. Hij was net wel een beetje over de zeik, maar het gaat nu goed. Van de week was het een heel ander gezicht dat we hier hadden. Maar nu gaat het goed. En Liam die ligt hier in de maxi-cozy. Ligt lekker een beetje te spelen. Dus ja, het is gezellig. Nou, de kindjes die slapen eindelijk. Ja. Joef die wil er ook bij komen. Kom maar. Ja. Kom maar. Kom maar. Dat kan jij. Goed zo. Hoe blij dat het ook is. En ik ben helemaal niet weg geweest. We hebben Liam vanavond ook nog eventjes buiten in bad gedaan. Joef. Ja, ja, jij bent ook lief. Nou is het klaar, hè? Geef mijn vinger terug. Mijn vinger terug. Ja, het ligt hier allemaal te slapen, behalve Joef dus. Hou eens op. Joef, klaar. Klaar nou. En Niels die ligt ook al half te slapen. En wij gaan deze ups en down afsluiten. Dus bij deze. Bedankt voor het kijken. Nou, tot de volgende. Tot de volgende.